Ja, goedemorgen broeders, zusters, vrienden, bezoekers en misschien speciaal hallo aan Seth van morgen in de diensten voor de preek voor de eerste keer, nu dat hij 12 geworden is. En om hem de eerste keer te helpen heb ik hem een blad van mijn notities gegeven. Dus Seth, je kunt ook straks aan mama vertellen waarover het ging, ja. Nu, ze kan naar de opname luisteren, maar af en toe zijn er problemen daarmee, of geluidskwaliteit niet zo goed, dus je weet het nooit. En ook Seth, als iemand hier in slaap valt, kun je aan die persoon vertellen waarover het ging. Is goed? Ja? Ja, 1 Korinthe 4. We gaan verder met deze reeks in de eerste brief van de apostel Paulus aan de Korintiërs. En ik ga een beetje ambitieus zijn vandaag. Ik zal ook voorzichtig daardoor moeten zijn. We gaan een ganse hoofdstuk behandelen. Iets wat ik normaal niet aanraad of niet zo gemakkelijk vind. Maar de reden daarvoor, dit hoofdstuk is het einde van een stukje. Dus een onderdeel van het boek. En volgende week gaan we toch deze reeks onderbreken. We hebben een doopdienst, dus de preek zal iets te maken met de doop, dat is logisch. Dus om die reden wil ik hoofdstuk 4 in zijn totaliteit behandelen. En ik zal proberen voorzichtig te zijn, het gewoon samenvattend te behandelen. Als we maar een klein gedeelte uit Gods woord nemen, soms een klein vers, kunnen we echt alles uit elkaar nemen en snijden en analyseren en toepassen. Maar voor een ganse hoofdstuk, zoveel materie hier daarin, dat is onmogelijk. Dus het is een beetje meer een samenvattende boodschap van morgen. Maar ik wil beginnen gewoon met de stelling: Jezus Christus is absoluut uniek. Denk aan zijn leven. Een paar feiten over hem. Hij werd in armoede geboren. Hij leefde niet zo lang, enkel 30 jaar, misschien 35 jaar, niet zo lang. Hij leefde grotendeels in onbekendheid. We weten niet zoveel over zijn jaren aan het opgroeien en jong volwassen worden enzovoort enzovoort. En hij schreef nooit een boek. En hij heeft nooit een positie gehad in het openbaar leven, een publieke functie. En uiteindelijk werd hij met 2 dieven gekruisigd. Nu, de logica zegt dat zo iemand moet gewoon vergeten worden. Maar wat is de realiteit nu, 2000 jaren later? Wel, miljoenen mensen, 600, 700 miljoen, hoeveel christenen zijn er op de aardbol, we weten niet precies, maar miljoenen mensen volgen hem nu vandaag. Ja, bent u een beetje nieuwsgierig om dat te onderzoeken? Hoe komt dat en waarom? Maar ook in zijn onderwijs en zijn levenshandel en hoe hij leefde. Het was uniek. Hij kwam om te dienen. Hij toonde een vorm van leidinggeven dat wij kunnen beschrijven als dienende leiderschap. En dat wil zeggen dat hij zette zich in voor anderen. Dat bekende vers, Matthäus 20, vers 28. De Zoon des Mensen, hij kwam niet om zich te laten dienen, maar om te dienen en zijn leven of zijn ziel te geven als losprijs voor velen. Hij kwam om te dienen, dat wil zeggen niet om alles te geven wat mensen willen, maar het betekent wel geven wat zij nodig hebben. Hij is in die zin een model voor alle leiders, vooral christelijke leiders. Ook voor de apostel Paulus. En dus niet voor niets. De apostel Paulus, hij begint in hoofdstuk 4 van de eerste brief aan de Korintiërs met de woorden dat wij dienaren zijn van Christus en daardoor van anderen.
De titel van morgen is Dienaren van Christus. Nu, Paulus had deze gemeente in Korinthe gesticht. Daarover lezen wij in Handelingen 18, de eerste 17 versen. Dat geeft wat achtergrond aan dit schriftgedeelte. Maar hij was teleurgesteld met hun vooruitgang nadat hij verder gegaan was naar een andere plaats. Of een gebrek aan vooruitgang. En dat merken wij vroeg genoeg in deze brief. Vanaf vers 10 en 11 en 12 van het eerste hoofdstuk drukt hij dat uit, zijn bezorgdheid over hun beetje teleurstelling. En van dat gedeelte 1 Korinthe hoofdstuk 1 vers 10 tot aan het einde van hoofdstuk 4, dus het einde van onze gedeelte van morgen, pakt Paulus het probleem van de verdeeldheid onder de Korintiërs aan. Ze hadden een verkeerd beeld van hun leiders. En ze maakten een vergelijking, de een met de andere. Kefas, dat wil zeggen Petrus, en Apollos, en Paulus. En ze vormden partijen als het ware. Eén was voor Apollos, één voor Paulus, één voor Petrus, Kefas. En dat was een verkeerde wereldse houding. Paulus wil hen terugbrengen naar Christus en het kruis, de centraliteit van de Heere Jezus. Daar is altijd een les daarin voor ons. In alle aspecten van ons leven moet Christus centraal staan. En in de vorige keer, 2 weken terug eigenlijk, in deze reeks, hadden wij het over Christus als het enige fundament. En ik zei 4 dingen, ik geef die heel rap door, dat de Heere is de ware God, dat de Heere is de rechter, de Heere is de heilige en de Heere is de soevereine. Die waren de punten van hoofdstuk 3 en de versen 10 tot en met 23 van vorige keer. En dus Paulus, hij gaat verder, hij is steeds bezig, hij wil het probleem van verdeeldheid onder de Korintiërs aanpakken. En hij wil Christus nog verder naar het middelpunt proberen te duwen in hun denken. Altijd belangrijk. En dat doet hij. En hoe doet hij dat dan? Wat doet een dienaar van Christus? Wel, ik maak een aantal vrij algemene opmerkingen vanuit hoofdstuk 4, hoe Paulus te werk ging. Hij gaf eerst een woord van onderwijs. De Heere God is in het middelpunt. Vader, Zoon en Heilige Geest. 3 in 1, 1 in 3. We geloven in 1 God in 3 personen. En ze zijn van gelijke waarde en in karakter en in wezen. En Paulus, hij wil het duidelijk maken. Wij, en hij spreekt namens leiders hier, wij, Paulus en Apollos en anderen die leidinggevende functies hadden onder de Korinthe. Wij zijn enkel dienaren van Christus. En hij gebruikt de uitdrukking ook beheerders van de geheimenissen van God. Hij wil de Korintiërs hier onderwijzen. Dus geeft hij een woord van onderwijs. En hij maakt een aantal punten. Die uitdrukking, beheerders van de geheimenissen van God. Paulus wil tonen, God heeft geheimenissen. Interessant. Meervoud. Heeft geheimenissen om te openbaren. Laat ieder mens ons zo beschouwen, namelijk als dienaren van Christus en beheerders van de geheimenissen van God. En het was de taak van Paulus, van Apollos en wie leidinggevende functie had, gewoon om trouw te zijn in die bediening. Niet om de baas te spelen, niet zijn eigen volgelingen zoeken, niet om
zelf in de belangstelling te staan, maar trouw te zijn aan die oproep. Om de Heere te dienen, zijn geheimenissen trouw te beheren. Maar hij toont de Korintiërs, ja, God heeft geheimenissen. Dat is duidelijk genoeg om te openbaren. Nu in Efeze 6 vers 19 spreekt Paulus over het geheimenis van het evangelie. In dat verband vraagt hij gebed om hulp dat hij het duidelijk mag verkondigen, dat geheimenis. Maar geheimenissen, het is hier meervoud. Dus het evangelie, dat is wel bij. Maar in Gods woord zijn er verschillende geheimenissen om te openbaren. En dat is iets in de brieven van Paulus, dat woord geheimenis. Iets dat mensen niet kunnen begrijpen tenzij de Heere zelf dit openbaart. Nu, het woord in de grondtekst zal een klein beetje bekend klinken misschien. Het is mysterion. En ons woord mysterie wordt daarvan afgeleid. God heeft verschillende mysterieën, geheimenissen om te openbaren. Ik noem gewoon een paar voorbeelden. In Romeinen 11 vers 25 schreef Paulus over de verharding die over Israël, over de Joden gekomen is, totdat de volheid van de heidenen verzameld wordt. En hij gebruikt datzelfde woord daar, dat is een geheimenis. Het klinkt vreemd, maar dat is Gods plan. En hij spreekt ook verder in deze brief, 1 Korintiërs 15 vers 51, over onze vooruitzicht als christenen op verandering. We worden veranderd. We zullen niet meer zijn zoals we nu zijn. En dat is goed nieuws als wij de Heer centraal willen stellen. Prachtig. Ja, het uitzicht te hebben waarvan u altijd gedroomd heeft. Ja, prachtig. Hè? Alle rimpels en vlekken en ja, kale hoofden, grijze haren, zweetvoeten, alles weg. Ja. Perfecte lichaam, ja. Hoe het zal uitzien, dat vraagt mij dat niet. Maar Paulus, hij vertelde, dat is een mysterie, een geheimenis. 1 Korinthe 15, 51. En in Efeze 3, vers 3 gebruikte dat woord ook opnieuw, een geheimenis over de uitdeling van Gods genade. Wauw, is het veel in die uitdrukking? Ik ga nu zeker niet te diep in, maar hoe God zijn genade deelt. En dat heeft alles te maken met de talenten die hij aan mensen geeft en de omstandigheden en zelfs met de redding zelf, de verlossing en de uitverkiezing enzovoort enzovoort. Maar hij noemt het een geheimenis. De Heere heeft geheimenissen en Paulus, hij wil dit onderwijzen aan de Korintiërs. En hij wil hen ook onderwijzen, nog een punt, dat de Heere zelf is rechter over iedereen. Ik lees even vers 3 tot en met 5 opnieuw voor. Maar het betekent zeer weinig voor mij dat ik door u beoordeeld word, of door enig menselijk oordeel. Ja, ik beoordeel ook mezelf niet. Want ik ben mij van niets bewust, maar daardoor ben ik nog niet gerechtvaardigd. Wie mij echter beoordeelt, is de Heere. Oordeel daarom niets voor de tijd, totdat de Heere komt. Hij zal ook wat in de duisternis verborgen is aan het licht brengen en de voornemens van het hart openbaar maken, en dan zal ieder van God lof ontvangen. Nu, Paulus, hij kreeg kritiek van de Korintiërs intussen over alles en nog wat. En dat gebeurt in het leven. En kerken zijn soms boos op hun predikant. Ja? Dat gebeurt in het leven. En als dat nooit gebeurt, heeft die predikant zijn job niet gedaan. Dat is de realiteit.
Maar in dit geval was zijn kritiek, nutteloos. Zijn woorden waren niet voortreffelijk genoeg blijkbaar. Zijn lichamelijke aanwezigheid was niet sterk genoeg. Andere sprekers waren beter. Apollos was beter. Kefas, Petrus was beter. Er was altijd wat. En nu Paulus, wat hij schrijft hier in reactie daarop, is niet dat hij onbeleefd is. Het betekent zeer weinig voor mij dat ik door u beoordeeld word, of door enig menselijk oordeel. Hij zegt, nee, ik ben van geen kwaad bewust. Maar het is God die oordeelt. God zal mij beoordelen, schrijft Paulus. Dat is wat hij wil duidelijk maken. Het is de Heere die het laatste woord heeft. Hij is het en hij alleen die alles ziet, die elke hart kent. En hij weet al de overwegingen, de verzoekingen, de zorg, de vreugde, alles wat in een menselijk hart zit, dat weet hij. Wij zien maar een stukje. Een praktisch voorbeeld. Stel voor, je hebt een heel bekende, beroemde predikant, grote gemeente, 15.000 mensen of wat dan ook. Die bestaan, hè? Ja. Grootste gemeente hier in België, denk ik, is bijna 3000 mensen. En dat is groot genoeg. Wel ook veel te groot eigenlijk, maar dat is een andere zaak. Maar wat wil ik zeggen? Als je een grote, beroemde, bekende predikant hebt, kerk, het lijkt succesvol te zijn. Wel, eigenlijk, wij kunnen enkel dat beoordelen op de buitenkant. Wij zien niet alles. Wij zien niet wat het in het hart is van die predikant of die leider. Stel voor, misschien 50 kilometer verder was er een veel kleinere gemeente. 50, 60, 70 mensen. Maar de leider daar is vrij onbekend. Ik zal hem meneer onbekend noemen. Dus doet zijn naam eer. Weinig mensen hebben maar hij is heel trouw geweest. In gebed. Voor zijn schapen, zijn gemeenteleden. En hij doet zijn moeite en hij investeert tijd in hen. Hij neemt tijd met hen om hen te leren kennen wat hun bezighoudt, wat hun zorgen zijn, wat de problemen zijn. Om hen te helpen op geestelijk gebied. En hij zet zich in op het onderwijzen over de Heere Jezus vanuit de Bijbel. Hij doet dat heel trouw, misschien voor een lange tijd. Wel, ja, de Heere ziet in het hart. Hij zal beoordelen. Dat is het punt wat Paulus hier naar voren wil brengen. Mensen staan zo vaak snel klaar met een antwoord en een oordeel en soms vooroordeel en veroordeel. Maar uiteindelijk het is de Heere die het laatste woord heeft. Hij weet alles, hij ziet alles. Hij kent al de harten. Hij is rechter en hij alleen, hij zal ons oordelen. En dat betekent voor ons, laat ons klaar voor zijn. Ik hoop dat u klaar bent om God, uw schepper, te ontmoeten. We zullen hem allemaal ontmoeten op een dag, ofwel als onze redder, of als onze rechter. Is er iemand hier van morgen? Misschien bent u niet zeker in welke kamp u hoort. Vraag de Heere om duidelijkheid. Ja, Heer, hoor ik echt tot u? Ben ik uw kind? Dat is dringend. Maar is er iemand hier, misschien u weet zeker, nee, ik ben geen kind van God. Wil ik u ook met aandrang vragen. Vraag aan de Heere om uw zonden te vergeven. Om u het leven te geven, u klaar te maken voor de eeuwigheid. Voor diegenen die wel Gods kinderen zijn, wel de Heer is rechter. Wij weten dat, wel laat ons dan oprecht
voor zijn oog wandelen. Laat ons op hem bouwen. Al deze dingen wil Paulus zeggen. Dat is een woord van onderwijs vanuit de eerste 5 versen. En mijn tweede opmerking van morgen over de bediening van Paulus als een dienaar van Christus. Een woord van vermaning. En dit gaat om de versen 6 tot en met 13. Nu, de Korintiërs hadden een verkeerde houding tegenover hun leiders, dat heb ik al verteld. En zij moesten teruggaan dus tot het fundament, de schrift, het woord van God. En ook terug tot Christus, het levende woord van God. En waarom is dat zo belangrijk om terug naar de Bijbel te gaan? Wel, als het niet de Bijbel is die u vormt, zal iets anders of iemand anders u vormen. En uw ideeën en uw meningen en uw standpunten en uw morelen. Dus wat is het dat hier bij u binnengaat en u vormt en u maakt tot de persoon die u bent? Wat is het? Als het niet Gods woord is, is het iets anders. Zwitserland bestaat niet. Wat bedoel ik daarmee? Ja, het bestaat wel natuurlijk, maar wat bedoel ik? Zwitserland is bij mijn weten het enige land op de aardbol dat wij volledig neutraal kunnen beschouwen. Lid van niets. Niet van de NAVO, niet van de Verenigde Naties, niet van de EU, niets. Ze regelen alles zelf, neutraal. Maar dat bestaat niet in het geestelijk leven. Daarom zeg ik, Zwitserland bestaat niet. Er is geen neutrale grond. Wij zijn in een oorlogszone. Een geestelijke oorlog. Hoe maken wij ons klaar daarvoor? Wat vormt ons? Wat bezielt ons? Wat maakt ons de personen die we zijn? Worden we beïnvloed vanuit de bron van Gods woord of vanuit iets anders? De media of de sociale media of de krant of van het internet. Of van onze families. Door onze werkcollega's. Iets vormt u. Iets beïnvloedt u. Iets leidt u op uw levenspad. En Paulus, hij geeft hier een dringende oproep. Neem de schrift. En voor hem in die tijd, rondom het jaar 53 na Christus, Nieuw Testament was er niet. Wel 1 of 2 boeken misschien, maar dat was het Oude Testament. En Paulus geeft een voorbeeld. Wat hij aan de Korintiërs doorgeeft, hij citeert de schrift en hij bouwt op Bijbelse principes. Nu rap en lees, als u even met mij 1 of 2 bladen terug in uw Bijbels gaat naar 1 Korinthe 1 en vers 19. Paulus schrijft daar, ik lees het even voor, want er staat geschreven, ik zal de wijsheid van de wijzen verloren doen gaan en het verstand van de verstandigen zal ik teniet doen. Dat is een citatie van Jesaja 29 vers 14. Ik geef geen commentaar, ik wil dat gewoon benaderen. Hij citeert de schrift. 1 Korinthe 1 vers 31. Opdat het zal zijn zoals geschreven staat. Wie roemt, laat hij roemen in de Heere. Dat is Jeremia 9 vers 2 en 23. 1 Korinthe 2 vers 9. Maar het is zoals geschreven staat. Wat geen oog heeft gezien en geen oor heeft gehoord en in geen mensenhart is opgekomen. Dat is wat God bereid heeft voor hen die hem liefhebben. Dat is Jesaja 64 vers 4. Dan in 1 Korinthe 3 vers 19. Want de wijsheid van deze wereld is dwaasheid bij God. Want er staat geschreven, hij vangt de wijzen in hun
sluwheid. Dat is ook een citatie uit het Oude Testament, Job 5 en vers 13. En 1 Korinthe 3 vers 20. En opnieuw, de Heere kent de overwegingen van de wijzen, dat zij zinloos zijn. Dat is Psalm 94 vers 11. Nu, wat wil ik hier gewoon tonen? Paulus zelf gebruikte de schrift. Hij gaf niet zomaar zijn eigen ideeën, dingen die hij uit zijn duim verzonnen had. Hij keek naar wat God te zeggen heeft, wat God gezegd had. En hij gaf een praktische voorbeeld. Hij maakt verwijzing naar de schrift. En nu probeert hij vanaf vers 7 en 8 en volgende echt zijn punt door te duwen. En hij gebruikt hier wat ironie en sarcasme, ja, om zijn punt door te drijven vanaf vers 8 en vers 9. Maakt een vergelijking tussen hun en hem, hun de Korintiërs. En wij merken dat hij wil een echt tonen, ja, Korintiërs, jullie zijn verkeerd bezig. Hij wil de genade hier laten primeren. Vers 7, want wie maakt onderscheid tussen u? Nu, onderscheid is er altijd tussen mensen. Sommigen zijn groter, sommigen kleiner. En, sommigen hebben bepaalde talenten om met hun handen te kunnen werken, anderen meer met het hoofd. Maar wie doet dat? Wie maakt al die onderscheid? Wel, dat is God zelf. En wat hebt u dat u niet hebt ontvangen? Ja, uw talenten, uw uitzicht, uw gaven, uw karakter. En wie heeft dat aan u gegeven? God. Het is puur genade. En als het u ook ontvangen hebt, waarom roemt u alsof u het niet ontvangen had? Alsof het een recht was, alsof u iets gedaan heeft om dat te kunnen verdienen. En dan maakt hij ook verschillende vergelijkingen. Met wat ironie en sarcasme. Dat alsof hij en de andere apostelen, zij zijn tentoongesteld zoals de Romeinen vroeger hun gevangenen tentoongesteld hebben. Voordat zij een proces moesten ondergaan. Dat is de verwijzing daar in vers 9. We zijn immers een schouwspel geworden voor de wereld en voor de engelen en voor de mensen. We zijn dwaas om Christus wil. Oh, maar u bent zo wijs in Christus, jullie Korintiërs. Jullie denken dat jullie het zijn. Wij zwak, maar u bent zo sterk. U geëerd, wij veracht. En er zitten bijna hier sporen erin wat we vandaag het welvaartsevangelie zouden kunnen noemen. Het idee als mensen het slecht hebben als een teken ze wandelen niet met de Heere. Dus Paulus zou heel laag zijn op de rangschikking. Kijk hoe het was met hem. Tot op dit moment lijden wij honger en dorst. Zijn wij naakt? Niet absoluut letterlijk misschien, maar hij heeft niet veel kledij bij zich. Worden wij met vasten geslagen en hebben wij geen vaste woonplaats en spannen wij ons in door met onze eigen handen te werken. Worden wij uitgescholden, dan zegenen wij. Worden wij vervolgd, dan verdragen wij. Worden wij belasterd, wel dan bidden wij hier in de herziene statenvertaling. Dan blijven we vriendelijk, is dat in de NBG die broeder Benjamin voor ons voorgelezen heeft. We zijn geworden als het uitvaagsel van de wereld en het afschraapsel van allen tot nu toe. Nou,
Broeders, zusters, moeilijkheden zijn geen teken dat God per se boos is. Hij wil iets doen, misschien met uw moeilijkheden. Met uw worstelingen, misschien met uzelf. Misschien met uw gezondheidstoestand, met uw mentale welzijn. Vindt u het moeilijk gewoon om met anderen om te gaan? Kan van alles zijn. De Heer kan dat gebruiken om u te vormen, te leren op hem te leunen. Het is niet noodzakelijk een teken dat God u wilt veroordelen. Hij wil zijn kinderen vormen. En Paulus hij geeft hier een woord van vermaning aan de Korintiërs. Nu mijn laatste punt van morgen, ik zal rap moeten zijn, een woord van oproep. Vanaf vers 14 hier. Ik schrijf deze dingen niet om u te beschamen, maar als mijn geliefde kinderen wijs ik u terecht. Nu hij noemt hun kinderen. Waarom? Wel, hij was een soort geestelijke vader voor hen. Hij had de gemeente te Korinthe gesticht. Zelf. Dat lezen wij in Handelingen hoofdstuk 18. En zij moesten dat erkennen. En hij geeft de oproep. Ja, wordt mijn navolgers, aan het einde van vers 16 daar. Niet om in de belangstelling te staan, niet om zichzelf te verhogen, maar mensen volgen, dat betekent leren. En groeien als christen, wij leren dingen, we nemen dingen over van anderen. Denk aan iemand, misschien zoon van een predikant. Hij heeft van kleins af zijn vader en zijn moeder horen bidden aan tafel bij de maaltijd of bij andere gelegenheden. En valt het niet op, dat kind, ook als tiener, die kan zeg maar heel verheven en verhoogd gebeden uitspreken. O Heere God, grote verhevene, grote opperheer. Ja? Maar dan iemand die tot geloof komt uit de wereld, leeftijd 20, misschien ging je naar de universiteit en ik kwam christenen tegen, ik kwam tot geloof. Wel, hij hoorde de gebeden van de christenen rondom hem en zijn studenten. Dus zijn gebed in het begin, dat is toch gewoon iets heel eenvoudigs. O Heer, dank u dat we hier mogen zijn. Zegen ons. Amen. Ja? Wel, het komt uit het hart en er is niets mis mee. Hij neemt gewoon over wat hij van anderen gehoord heeft. Zoals die zoon van de predikant. Maar zo gaat dat in het leven. U leert dingen van anderen. Hoe een andere omgaat met moeilijkheden. Hoe een andere rijpere christen met ziekte omgaat. Met mentale problemen of in relaties met anderen. Ook in gebed geldt het ook. U leert om te bidden, ook gedeeltelijk door de gebeden die u hoort van anderen. Dat is de oproep hier van Paulus. Ik roep u er dus toe op, word mijn navolgers. Omdat hij zelf Christus volgde. En hij roept hen op, denk aan het koninkrijk van God. Sommigen hebben zich heel gewichtig voorgedaan, vol met hun eigen belang. Alsof ik niet naar u toe zou komen. Maar ik zal spoedig naar u toe komen, zo de Heere wil. En ik zal dan van hen die zich zo gewichtig hebben voorgedaan, niet de woorden leren kennen, maar de kracht. Want het koninkrijk van God bestaat niet in woorden, maar in kracht. Er is een koninkrijk dat God gesticht heeft, dat toen de Heere Jezus hier op aarde was, en dat groeit tot aan deze dag. En er zijn, christenen, je kunnen die in een zekere zin opdelen in
in 3 groepen. Je hebt de kerk in strijd, de kerk hier op aarde, in de geestelijke strijd. Dan heb je de kerk in verwachting, dat zijn de christenen, ze zijn al bij de Heer, ze zijn overleden, gestorven in Christus, maar ze wachten nog op de nieuwe aarde, op hun eigen nieuwe verloste lichaam en op de eeuwigheid. Dus dat is de kerk in verwachting. En dan uiteindelijk de kerk triomfant in de eeuwigheid, op de nieuwe aarde, bij de Heer, volledig verlost van de zonde, van al de gevolgen daarvan. En onze nieuwe verloste lichamen, vrij van al de dingen die ik net noemde. Ja. Al de rimpels, al de vlekken, vetbobbels, wat dan ook. Alles voorbij. Het koninkrijk is er, het koninkrijk komt. En Paulus sluit met een vraag af. Wat wilt u dan? Moet ik met de roede tot u komen of in liefde en een geest van zachtmoedigheid? Ja. En hij schrijft niets verder in dit hoofdstuk. Hij gaat naar het volgende probleem, dat is voor een andere keer. Zedeloosheid en de morele problemen onder hen. Maar hij geeft hen een waarschuwing. Ja, hij wil in liefde en een zachte geest komen, maar hij wil hen ook bestraffen als het noodzakelijk is. En de roede is gewoon een stok. Een bestraffingsstok. Zeg maar, hij gebruikt dat beeld hier om hen te waarschuwen, als het ware. Wel, wat betekent dat voor ons? De woorden die Paulus aan de Korintiërs schreef, ja, die zijn ook van toepassing op ons, op onze gemeente, op onze levens. Wij moeten ook Christus centraal stellen. Wij moeten geen mensen vereren. We geven hen de respect die hen toekomt, dat wel. Maar we wandelen met de Heer. Wel, ik sluit af met de woorden van de apostel Petrus. 2 Petrus 3 vers 18. Maar groei in de genade en kennis van onze Heer en zaligmaker Jezus Christus. Hem zij de heerlijkheid zoals nu als in de dag van de eeuwigheid. Amen. Laat ons bidden. Heere, wij danken u voor dit gedeelte van uw woord. Voor al de waarheid die daarin staat. En Heere, wat u wilt doen met dit gedeelte in onze eigen ziel, Heere, dat hoort bij uw geheimenissen. Maar Heere, wij bidden, geef ons een open oor en hart naar uw dierbare woord en de stem van uw Heilige Geest. Dat wij steeds dichter bij u mogen komen. In liefde, in waarheid en in oprechtheid. Heer, is er iemand in ons midden steeds een vreemde tegenover uw genade. Raak die ziel aan, o Heer. En maak deze dag een dag van de redding. Wij vragen al deze dingen in uw dierbare eeuwige naam en uit genade. Amen.